hoop dat we dit gebied een gezicht hebben gegeven. En dat het nu meer is dan een stip op de kaart. Dat wie in het kwaad de boodschap die bewoners en ondernemers van de Kalmerwaard mij aanvoeren, ons staatssecretaris van Defensie Gijs Tuinman. En die boodschap kwam wel oer. Maar voor mij staat wel als een paal boven water dat springcomplex, het springterrein, is gewoon een hele lastige, omdat het veel ruimte in beslag neemt. En ik besef me heel goed, ik ben hier geweest bij de SPNA, wat het betekent voor Nederland. Het duurt 10, 15 jaar om zo'n locatie opnieuw op te bouwen. Het gaat over verzilting. Hoe kun je daar voedselzekerheid voor de komende jaren, niet alleen voor Nederland, voor heel Noord-Europa, zeker stellen? Ja, het is eigenlijk voor mij tegen het onacceptabele aan dat zou moeten verdwijnen. Dit gaat door het springterrein, maar de munitieopslag liep het toch zijn oorverhaal te worden. Op het oude terrein van Muiden Chemie bij Muntjesiel leidt in je van die opties. Ik waardeer het heel erg dat er hier naar tak komt en ik persoonlijk in gesprek ga met de mensen die hier persoonlijk door rekken worden. Dus dat waarderen we zeer. En we hopen hem goed te vertellen dat dat springterrein, dat we dat liever net hebben. Het munitiecomplex, dat begrijpen we. Maar als die dingen hier komen, probeer ze dan zo vol mogelijk naar achteren te komen de natuur in. Want dat wie jij ik militair oefenterrein. Maar wij zijn ervoor om ervoor te zorgen dat de impact op ons meeskieren in hun directe leefomgang zo licht mogelijk is. De bezieter van Tuinman kwam eens op het moment dat er al een besluit lezen zou, werd de ruimte voor Defensie komen maat. Maar dat is nog een skoftje vooruitskun. We hadden al gehoopt dat het plan meer al eerder inzichtelijk was, zodat we wisten op welke basis de keuzes worden gemaakt. Ja, dat komt pas in mei, het besluit. Dus tot die tijd is het gewoon onzeker en afwachten. En we zitten dan een jaar in onzekerheid. En dat is niet goed voor mensen en de geest, zeg maar. En onzekerheid is nooit fijn om in te werken. Maar goed, de zon schijnt en dat brengt ons gewoon weer naar het landwerk. En daar zijn we bezig met waar we mee bezig moeten zijn en dat helpt wel. Ja.